Depressie bij jongeren is iets dat vaak weggeschoven wordt, maar steeds meer voorkomt. In de 50 minuten durende film Stille Storm van de 18-jarige Vennerijse regisseur Guido Koppes is te zien hoe een jongen uiteindelijk zelf tegen die depressie besluit te vechten. Nou ja, we zijn eigenlijk begonnen aan het schrijven van het scenario en het idee van depressie was er nog niet meteen. En eigenlijk toen ik dat aan het schrijven was, dacht ik, nou ja, dus eigenlijk past het heel goed en kan heel goed werken. En dat heeft zich eigenlijk gaandeweg ontwikkeld. En daar is het scenario daar uitgekomen. En ik hoop dat we met deze film dat we die boodschap van depressie, zeg maar, van dat het heerst onder jongeren, dat we dat steeds verder kunnen brengen. En hopelijk ook niet alleen entertainment, maar ook een boodschap kunnen overbrengen met deze film. Koppes hoopt dat deze film depressies bij jongeren bespreekbaarder maakt. Het gaat over de 17-jarige Cas, wiens ouders in een auto-ongeluk komen. En hij geeft zichzelf daar de schuld van. En eigenlijk begint zijn hele wereld hem tegen hem te keren en hij raakt steeds meer in zichzelf. En de eenzaamheid begint zeg maar op te vreten. En de depressie dus ook. En daar gaandeweg door de film ontwikkelt zich dat. Wordt hij steeds een ander persoon, steeds eenzamer, steeds in zichzelf kerend. En hopelijk vindt hij een uitweg. En deze week is de crowdfundingcampagne voor Stille Storm begonnen. We willen €6.000 ophalen en we zouden natuurlijk elke mogelijke manier van steun heel erg op prijs stellen. Deze film Stille Storm zal begin 2018 uitkomen. En met eerdere films viel Koppes al een keer eerder in de prijzen. Ja, ik heb 3 prijzen gewonnen en ik ben ook in Engeland nog genomineerd geweest voor beste regisseur. En behoorlijk wat festivalselecties nog gekregen. Ja, wat wil je dan in de toekomst? Wat is jouw doel? Waar eindigt dit? Nou, het zal nooit eindigen. Ik weet ook niet, maar ik heb nog niet een doel van ik wil daar komen, ik wil daar komen. Ik wil gewoon films blijven maken en films blijven maken die ik mooi vind om te maken en die hopelijk een doel hebben dat ze kunnen bereiken.